Toen de laatste vioolnoten wekstierven in de ijskoude lucht van het plein, en de oud man met het witte haar langzaam zijn strijkstok neerlegde, viel in doodstille rust over de menigte die hem even daarvoor nog het belag. Tranen rolden over de wangen van de mensen die gekomen waren om hem weg te jagen. 6 maanden eerder kende niemand in dorp aan de berg de naam van Sebastiaan Melodie. Het kleine dorp verzolen tussen roodzachtige bergen leefde van het toerisme dat al 3 generaties in handen was van de familie. De Vries, luxe hotels, dure restaurants en souvenirwinkels vulden elke centimeter van het centrale plein, waardoor het hart van het dorp veranderde in een kunstmatige en exclusieve omgeving. De oude bewoners waren geleidelijk aan naar de buitenwijken gedreven, hun tradities vergeten in naam van economische vooruitgang. Sebastiaan arriveerde op een septemberochtend, met slechts een versleten leren koffer en zijn viool in een door de tijd verweerde houten kist. Hij was 72 jaar oud, had volledig wit haar en blauwe ogen, die skitterden met een diepe sereniteit. Zijn eenvoudige kleren, een bruine wollen broek, een uitgebleekte gerete overhemd en een wollen vest, contrasteerden scherp met de kunstmatige luxe die het hoofdplein domineerde. Hij vroeg niemand om toestemming. Hij ging gewoon zitten op het stenen bankje voor de oude koloniale kerk, haalde zijn viool uit de kist en begon te spelen. De muziek die uit zijn handen vloeide was niet alleen geluid, het was levende herinnering. Het waren de werkklanken die de oude bewoners op de velden zongen, het waren de slaapliedjes die oma's fluisterden tegen hun kleinkinderen. Het waren de feestelijke ritmes die de eenvoudige bruiloften van weleer opluisterden. De eerste die stopten waren de kinderen. Geboeid naderden ze langzaam als aangetrokken door een onzichtbare magneet. Sebastiaan glimlachte vriendelijk en bracht kleine variaties aan in de melodie om elke nieuwe luisteraar die arriveerde te betrekken. Toen een meisje met krullend haar verlegen naderde, begon hij een zoete versie van kiekeboe te spelen. Toen een jongen met grote ogen met zijn moeder verscheen, veranderde de muziek in een vrolijke mars, die de jongen deed klappen in de handen. Hier spelen is verboden, zei een stevige stem achter hem. Sebastiaan draaide zich langzaam om, zonder te stoppen met spelen, en zag een man in een donker pak en een rode das. Het was Robert de Vries junior, zoon van de eigenaar van de belangrijkste hotels van het dorp en voorzitter van de plaatselijke handelsvereniging. Ik zie geen bord, antwoordde Sebastiaan kalm, terwijl hij met de ene hand de melodie voortzette en met de andere de viool opnieuw positioneerde. Een bord is niet nodig. Dit plein is een toeristische trekpleister van het dorp. U verstoort de sfeer voor onze bezoekers, antwoordde Robert, wijzend naar de toeristen die, ironisch genoeg, hun wandeling hadden onderbroken om naar de muziek te luisteren. Sebastiaan stopte even met spelen en keek de jongere man recht in de ogen. Muziek verstoort nooit, mijn zoon, muziek heelt. Kijk meneer. Sebastiaan Melodie. Robert liet een sarcastische lach los. Wat een interessante naam. Nou meneer Sebastiaan, u kunt overal elders in het dorp spelen, maar niet hier. Hier moeten wij een standaard handhaven. En wat voor standaard is dat? Vroeg Sebastiaan, oprecht nieuwsgierig. Elegant. Verfijnd, ons onderzoek wijst uit dat toeristen hier op zoek zijn naar verfijnde rust, niet naar populair vermaak. Een oude dame die het gesprek had aangehoord kwam dichterbij. Het was mevrouw Jansen, een van de weinige oude bewoners die nog in het centrum woonde. Populair, zei ze met een trillende, maar vastberaden stem. Deze muziek is onze geschiedenis, jongen Robert. Het is de ziel van dit dorp dat jullie hebben begraven onder al dat marmer en hout. Robert zuchtte ongeduldig. Mevrouw Jansen, bij alle respect, het toerisme heeft dorp aan de berg welvaart gebracht. We kunnen niet terug. Sebastiaan bergde zijn viool kalm op in de kist. Ik ben hier niet gekomen om problemen te veroorzaken, zei hij. Ik ben alleen maar gekomen om wat muziek te delen. Maar ik begrijp uw standpunt.
Hij stond op, pakte zijn kist en begon weg te lopen. Ga niet weg, riep het meisje met krullend haar. Speel nog een liedje. Sebastiaan draaide zich om en glimlachte. Morgen kom ik terug, kleine meid. Muziek komt altijd terug. Die avond in de kleine kamer, die hij had gehuurd in een eenvoudige pension aan de rand van het dorp, dacht Sebastiaan terug aan zijn eigen geschiedenis. Hij was 40 jaar lang dirigent geweest van een gerespecteerd symfonieorkest in de hoofdstad. Zijn leven was gewijd aan klassieke muziek, aan de grote klassiekers, aan de elegante concertzalen. Die werden bezocht door de culturele elite. Maar toen hij met pensioen ging, verlangde iets in zijn hart naar eenvoud, naar waarheid. Hij begon toen aan een reis door de kleine dorpjes in het binnenland, muziek brengend naar plaatsen waar het was vergeten of tot zwijgen was gebracht. Het was geen daad van liefdadigheid. Het was een daad van herverbinding. Op elk plein waar hij speelde, op elk gezicht dat oplichtte bij het horen van een vertrouwde melodie, herontdekte Sebastiaan de ware kracht van muziek. Mensen verkennen herinneringen oproepen, onzichtbare wonden hellen. De volgende dag keerde hij terug naar het plein. Deze keer nam hij een klein opvouwbaar krukje mee en plaatste hij zich strategisch bij de centrale fontein. Hij begon met een zachte instrumentale compositie, in eigen compositie, die klassieke elementen vermengde met regionale volkritmes. De kinderen kwamen als eerste aan zoals altijd. Daarna kwamen enkele moeders, daarna enkele ouderen. Mevrouw Jansen bracht een stoel van huis en ging ernaast zitten, glimlachend met gesloten ogen, terwijl de muziek haar terugbracht naar eenvoudigere tijden. Hij is er weer, mompelde iemand. Het was Sandra, een medewerker van het duurste hotel op het plein, die aan het telefoneren was. Ja, meneer Robert, dezelfde man van gisteren. Binnen enkele minuten verscheen Robert, de Vries junior. Deze keer vergezeld door 2 lijfwachten. Meneer Sebastiaan, zei hij, forcerend een vriendelijke toon. Ik dacht dat we gisteren een afspraak hadden gemaakt. Sebastiaan bleef spelen, maar antwoordde zonder zijn ogen van de viool te halen. Dat hebben wij. U zei dat ik overal elders in het dorp kon spelen, maar u zei niet dat ik vandaag niet terug kon komen. Maak geen grappen met mij, oude man. Ik ben beleefd door uw leeftijd, maar mijn geduld is beperkt. Toen gebeurde er iets onverwachts. Een van de toeristen, een man van middelbare leeftijd, met een buitenlands accent, naderde de groep. Pardon dat ik u onderbreek, zei hij in Engels getint Nederlands. Maar ik moet zeggen dat deze muziek de meest authentieke ervaring is die ik heb gehad sinds mijn aankomst in Nederland. Dit is precies waar ik naar op zoek was. Echte cultuur, geen kunstmatige decors. Robert was verbouwereerd. Meneer, u begrijpt het niet. Wij hebben standaarden, standaarden, herhaalde de toerist. Mijn vriend, ik leid een cultureel reisbureau in Europa. Ik herken authenticiteit als ik het zie. En deze heer hier is een schat. Hij keerde zich naar Sebastiaan. Zou u morgen voor mijn groep willen spelen? Ik betaal goed. Sebastiaan stopte met spelen en glimlachte. U hoeft niets te betalen, meneer. Muziek is een geschenk, geen product. De toerist was nog meer onder de indruk. Robert realiseerde zich dat de situatie hem ontsnapte. Goed, zei hij, probeerde zijn gezag te herstellen. Maar als u hier blijft spelen, heeft u een vergunning van de gemeente nodig. En een verzekering, en een verklaring van goed gedrag. U kunt niet zomaar opduiken. Ik regel dat wel, viel een vrouwenstem hem in de rede. Het was Marina de Vries, een pas afgestudeerde advocaat, die na haar studie in Amsterdam terug was gekeerd naar dorp aan de berg. Meneer Sebastiaan, als ik het mag zeggen, ik kan u helpen met alle benodigde documenten. Robert was zichtbaar geïrriteerd. Marina, je maakt toch geen grapjes? Zou je vader dit goedkeuren?
Marina was de dochter van een lokale winkelier, die afhankelijk was van het toerisme, maar ze was opgegroeid met de verhalen van haar oma over hoe het dorp eruit zag, voor de modernisering van de familie de Vries. Mijn vader heeft me altijd geleerd dat cultuur niet te koop is, Robert. En meneer Sebastiaan vertegenwoordigt meer authentieke cultuur dan al uw themahotels bij elkaar. De volgende dagen vestigde zich een routine. Sebastiaan kwam elke ochtend om 10 uur aan, zette zijn krukje neer en speelde tot het einde van de middag. Zijn publiek groeide geleidelijk, niet alleen nieuwsgierige toeristen, maar ook lokale bewoners, die het eenvoudige plezier van live muziek waren vergeten. Mevrouw Conceicao begon andere ouderen mee te nemen. Meneer Antonius, die in zijn jeugd violist was geweest, verscheen op een dag met zijn stoffige instrument. Mag ik meedoen? Vroeg hij verlegen. Sebastiaan glimlachte en begon een oud liedje dat ze allebei kenden. De harmonie tussen viool en gitaar creëerde een magische sfeer waardoor veel mensen stopten met lopen om te luisteren. De kinderen, aanvankelijk slechts toeschouwers, begonnen actiever deel te nemen. Het meisje met krullend haar, dat Lisbeth heette, bracht een blokfluit van school mee. De jongen met grote ogen, Pieter, ontdekte dat hij mooi kon fluiten. Anderen brachten geïmproviseerde rammelaars, kleine tamboerijnen en zelfs houten lepels mee die ze transformeerden tot percussie-instrumenten. En zo, zonder dat iemand het had gepland, ontstond er een klein volksorkest in het hart van het dorpsplein. Sebastiaan, met zijn ervaring als dirigent, coördineerde alles met subtiele gebaren, inclusief elke nieuwe muzikant die opdook, en paste het repertoire aan, zodat iedereen kon meedoen. Robert Jr. was zichtbaar van streek. Dames en heren toeristen, het spijt me te moeten melden dat er vandaag geen optreden zal zijn. Waarom niet? Vroeg een dame uit de groep in het Engels. Administratieve kwesties. De toerist, die Sebastiaan kende, vertaalde snel naar de groep. De reacties waren onmiddellijk, teleurgestelde gezichten, negatieve opmerkingen over bureaucratie die de cultuur doodt, dreigementen om eerder dan gepland de stad te verlaten. Robert senior observeerde alles met toenemend ongemak. Zijn zoon, in een poging om de zaken van het gezin te beschermen, creëerde precies het soort situatie dat hen zou kunnen schaden. Zoon, zei hij zachtjes, ik denk dat wij deze positie beter kunnen heroverwegen. Pa, wij kunnen niet toegeven aan druk. Het is geen druk, het is gezond verstand. Sebastiaan, die tijdens de hele discussie zwijgzaam was gebleven, verhief zijn zachte maar stevige stem. Mag ik iets voorstellen? Iedereen keek hem aan. Wat als wij de mensen laten beslissen? Als iemand zich stoort aan de muziek, kan hij me vragen om te stoppen. Als iemand wil dat ik doorga, kan hij me vragen om door te gaan. Muziek is dialoog, geen monoloog. Geweldig idee, zei Marina meteen. Laten wij een informele publieke opiniepeiling houden, hier en nu. Robert Jr. probeerde te protesteren, maar zijn vader deed hem het zwijgen op met een gebaar. Ik ben het eens met het voorstel van de maestere. En zo werd ter plekke in het gouden licht van de late middag een soort geïmproviseerde vergadering opgericht. Sebastiaan bleef zitten op zijn krukje, viool op schoot, terwijl mensen zich duidelijk positioneerden aan de ene kant degenen die zijn aanwezigheid stoonden, aan de andere kant degenen die zich er tegen verzetten. Het resultaat was overweldigend. Oudere bewoners, kinderen, verschillende toeristen, kleine winkeliers, hotelmedewerkers, allen steunden Sebastiaan. Aan de tegenovergestelde kant stonden alleen Robert Jr. en 2 of 3 winkeliers, die direct afhankelijk waren van contracten met de hotels de Vries. Nou,
zei Robert senior, de duidelijke volksuitdrukking observerend. Ik denk dat het volk heeft gesproken. Maar Robert junior gaf het niet op. Dit is geen democratie, het is populisme. Jullie begrijpen de economische implicaties op lange termijn niet. Toen gebeurde het meest ontroerende moment van die middag. Het meisje Lisbeth, met krullend haar, kwam uit de groep die Sebastiaan steunde en liep naar Robert junior. Ze keek hem aan met haar grote serieuze ogen. Meneer Robert, zei ze met een duidelijke stem, waarom houdt u niet van muziek? De vraag, gesteld met de brutale eerlijkheid van kinderen, trof Robert junior als een klap in de maag. Hij opende zijn mond om te antwoorden, maar er kwam geen woord uit. Het is niet dat ik niet van muziek hou, mompelde hij uiteindelijk. Waarom wilt u dan dat meneer Sebastiaan weggaat? Robert junior keek om zich heen, alle gezichten op hem gericht, op zoek naar een antwoord. Voor het eerst in lange tijd werd hij gedwongen zijn eigen motivaties eerlijk te onderzoeken. Omdat, begon hij, toen stopte hij, omdat ik bang ben. De stilte die volgde was vol verrassing. Niemand had deze bekentenis verwacht. Bang voor wat? Vroeg Sebastiaan vriendelijk. Bang dat jullie gelijk hebben, zei Robert junior, bijna onhoorbaar. Bang dat wij iets belangrijks onderweg zijn kwijtgeraakt. Bang dat onze stad leeg is geworden. De bekentenis raakte iedereen diep. Robert senior naderde zijn zoon en legde zijn hand op zijn schouder. Het is niet verloren, zoon. Niets is verloren zolang er nog mensen zijn die bereid zijn om opnieuw te beginnen. Sebastiaan stond langzaam op, deed zijn viool op zijn schouder en begon een zachte contemplatieve melodie te spelen. Het was niet verdrietig of vrolijk, het was reflectief, als een muzikaal gesprek met de ziel. Langzaam werden alle aanwezigen stil, latende de muziek, de ruimte en de harten vullen. Toen hij klaar was, keek Sebastiaan Robert junior recht aan. Muziek vernietigt niet, jongeman. Muziek onthult. Als er iets in onze stad verborgen was, heeft de muziek het gewoon aan het licht gebracht. De weken die volgden markeerden een geleidelijke, maar diepe transformatie in het dorp aan de berg. Robert junior, aanvankelijk terughoudend, begon discreet deel te nemen aan de muzikale sessies van Sebastiaan. Eerst alleen observerend, dan vragen stellend, uiteindelijk onthullend dat hij in zijn jeugd piano had gespeeld, voordat hij zich op praktischere dingen ging concentreren. De tales van de familie De Vries verloren geen klanten, ze kregen een uniek onderscheidend kenmerk. Toeristen begonnen dorp aan de berg specifiek te kiezen vanwege de authentieke muzikale ervaring die het bood. Robert senior kreeg het idee om een programma te creëren van participatieve culturele toerisme, waarbij bezoekers zich bij de muzikale sessies op het plein konden voegen als onderdeel van hun verblijf. Marina organiseerde gratis muziekworkshops voor kinderen uit de buitenwijken, met Sebastiaan als vrijwillige leraar. Mevrouw Concecho begon een project om de mondelinge geschiedenis van het dorp te redden, door getuigenissen van ouderen op te nemen, terwijl Sebastiaan live een soundtrack verzorgde. De kleine groep amateurmuzikanten groeide en organiseerde zich, niet als een formele band, maar als een muzikale familie die dagelijks samenkwam om melodieën en verhalen te delen. Oma Anton bracht andere vergeten gitaristen mee. Er verschenen akkoordetonisten, mondharmonica-spelers, zelfs een dame die citer speelde en tientallen jaren geen instrument meer had vastgehouden. Maar het waren niet alleen de positieve aspecten die zich openbaarden. Na verloop van tijd kwamen ook de echte spanningen in het dorp naar boven, grote economische verschillen, verborgen vooroordelen, oude geschillen tussen families. Sebastiaan negeerde deze problemen niet.
hij integreerde ze in de muziek. Hij creëerde composities die de frustraties uitdrukten, melodieën die de droefheid omarmden, ritmes die de woede op een constructieve manier kanaliseerden. Muziek is niet alleen maar vrolijkheid, legde hij op een middag uit aan een groep kinderen. Muziek is waarheid, en de waarheid omvat alles: vrolijkheid, verdriet, woede, angst, hoop. Het belangrijkste is dat dit alles in harmonie verandert. Er waren moeilijke momenten, hevige discussies tijdens de muzikale sessies, wanneer gevoelige onderwerpen ter sprake kwamen. Sebastiaan leerde zijn ervaring als dirigent te gebruiken om conflicten te bemiddelen, door muzikale pauzes te creëren wanneer de gemoederen hoog opliepen, door onmogelijke doten voor te stellen tussen mensen die het oneens waren, en altijd eraan te herinneren dat in de muziek zijn er geen tegenstanders, alleen verschillende stemmen die op zoek zijn naar harmonie. En toen kwam de dag die niemand had verwacht. Robert de Vries Jr. verscheen op het plein met een draagbare digitale piano. Mag ik meedoen? Vroeg hij verlegen. De stilte die volgde was geladen met emotie. Sebastiaan glimlachte breed en maakte een uitnodigend klaar. Natuurlijk. Welke muziek wil je spelen? Ik weet het niet. Het is zo lang geleden. Begin met iets wat je hart kent, suggereerde Sebastiaan. Robert Jr. legde zijn vingers op de toetsen en begon aarzelend een eenvoudige melodie te spelen. Het was Kleine Wies, een populair liedje dat hij als kind van zijn oma had geleerd. De muziek klonk trillerig, onzeker, maar geladen met oprechte emotie. Sebastiaan voegde zich zachtjes met de viool, daarna oma Anton met de gitaar, daarna de kinderen met hun geïmproviseerde instrumenten. Binnen enkele minuten vibreerde het hele plein met de collectieve harmonie, die werd geleid door de onwaarschijnlijke combinatie van de bescheiden dirigent en de berouwvolle zakenman. Toen de muziek eindigde, had Robert Jr. tranen in zijn ogen. Ik was het vergeten, mompelde hij. Ik was vergeten hoe goed het is om deel uit te maken van iets groters dan onszelf. Als je deze geschiedenis volgt en je ontroert door de transformatie die de muziek naar dorp aan de berg heeft gebracht, abonneer je dan op het kanaal om meer ontroerende verhalen te blijven ontvangen, zoals deze, die laten zien hoe kleine gebaren hele gemeenschappen kunnen veranderen. Vanaf die dag kregen de muzikale sessies op het plein een nog bijzonderdere dimensie. Robert Jr. deed niet alleen mee als muzikant, maar begon ook zijn invloed te gebruiken om muzikale projecten in het dorp te vergemakkelijken. Hij overtuigde zijn vader om instrumenten voor de arme kinderen te financieren, organiseerde een klein amfitheater op het plein, creëerde een uitwisselingsprogramma waarbij muzikanten uit andere dorpen werden uitgenodigd om met de lokale groep te spelen, maar de echte transformatie was innerlijk. Robert Jr. ontdekte dat hij jarenlang had geprobeerd iets te controleren dat alleen bloeide wanneer het werd bevrijd. Dorp aan de berg hoefde geen kunstmatig museumdorp te zijn. Het kon een levendig dorp zijn waar traditie en moderniteit samen dansten op het ritme van authentieke muziek. En Sebastiaan, hij kwam elke dag om 10 uur ochtends aan, plaatste zijn krukje, haalde zijn viool uit de koffer, maar nu was hij niet meer alleen. Hij werd omringd door een muzikale familie, die was ontstaan uit de moed van een eenvoudige man die geloofde in de transformerende kracht van muziek. De winter kwam en daarmee de zorg over hoe de muzikale sessies buitenshuis te houden.
Toen deed Robert senior een verrassend voorstel, de belangrijkste hal van het meest luxueuze hotel van de familie openen voor de optredens tijdens de koude maanden, maar vader aarzelde Robert junior en de exclusiviteit van de omgeving. Zoontje, antwoordde de oude zakenman, ik heb geleerd dat echte exclusiviteit niet voortkomt uit wie je uitsluit, maar uit wie je betrekt. En zo transformeerde de marmeren hal van Hotel de Vries tijdens de wintermaanden in een democratisch podium waar kinderen in slippers ruimte deelden met toeristen in dure schoenen, waar klassieke violisten harmonieerden met volksmuzikanten op de accordeon, waar economische rijkdom respectvol samenleefde met culturele rijkdom. Sebastiaan paste zijn repertoire aan de nieuwe omgeving door arrangementen te creëren die de speciale akoestiek van de hal benutten. Zijn composities werden verfijnder zonder hun emotionele eenvoud te verliezen door elementen op te nemen die zowel de deelname van de kinderen als de waardering van de meest veellezende volwassenen mogelijk maakten. Het succes was zo groot dat Robert junior uitnodigingen begon te ontvangen van andere dorpen die geïnteresseerd waren in het repliceren van het dorp aan de bergmoder. Maar telkens wanneer iemand vroeg naar het geheim van het project, wees hij naar Sebastiaan. Het geheim is geen methode. Het is een persoon. Het is iemand hebben die oprecht gelooft in de transformerende kracht van muziek. De lente kwam en daarmee het besluit van Sebastiaan dat iedereen vreesde, maar diep van binnen verwachtte. Op een gouden middag in september, precies een jaar na zijn aankomst, verzamelde hij de hele muzikale groep op het plein. Het is tijd voor mij om verder te gaan, kondigde hij zachtjes aan. De stilte die volgde was geladen met vooruitziende droefheid, maar ook met diepe dankbaarheid. Maar we kunnen niet zonder u, zei Lisbeth, nu een jaar ouder, maar nog steeds met hetzelfde krullende haar. Natuurlijk wel, glimlachte Sebastiaan, jullie hebben mij niet meer nodig. Jullie hebben elkaar, en jullie hebben de muziek. Robert junior stond op ontroerd. Maestro, ik weet niet hoe ik u kan bedanken voor wat u voor onze stad heeft gedaan. Voor mij, ik heb niets gedaan wat jullie niet zelf hadden kunnen doen. Ik heb alleen laten zien dat de muziek er al was wachtend om bevrijd te worden. Marina, altijd praktisch, vroeg wanneer vertrekt u. Morgen vroeg, antwoordde Sebastiaan, maar vandaag hebben we nog een laatste muzikale sessie samen. En zo, op die gouden middag, verzamelde de hele stad dorp aan de berg zich op het plein voor het afscheid van Sebastiaan Melodie. Oude en nieuwe bewoners, toeristen en winkeliers, kinderen en ouderen, allen vormden een grote kring rond de man die hun levens had veranderd door middel van muziek. Sebastiaan begon alleen te spelen, een melancholische maar hoopvolle melodie, die sprak over afscheid en nieuwe beginselen. Langzaam voegden alle andere muzikanten zich bij hem. Robert junior aan de piano, meneer Anton aan de gitaar, de kinderen met hun kleine instrumenten, de volwassenen met hun stemmen. De muziek groeide, breidde zich uit, omhelsde het hele plein en weergalmde door de straten van de stad. Het was niet langer slechts een optreden, het was een collectieve viering van alles wat ze samen hadden bereikt. Toen de laatste noten weggelden in de lucht, was de stilte die volgde anders dan alle andere. Het was een volle stilte, vol dankbaarheid en transformatie. Sebastiaan keek om zich heen, zag de gezichten die zo vertrouwd waren geworden, de mensen
die zijn muzikale familie waren geworden. Denk altijd eraan, zei hij, met een zachte stem die iedereen bereikte. Muziek is geen performance, het is connectie, het is geen vermaak, het is gedeeld leven. Robert Jr. naderde, dragend op een zorgvuldig voorbereid pakket. Maestro, we wilden u iets geven ter herinnering aan dorp aan de berg. Sebastiaan opende het pakket en vond een kleine handgeschreven partituur. Het was een collectieve compositie. Elk lid van de muzikale groep had enkele noten bijgedragen, een unieke melodie creërend, die de harmonie vertegenwoordigde, die de stad had bereikt. Het is prachtig, mompelde hij, zijn ogen vochtig. Het is de mooiste muziek die ik ooit heb gezien. Mevrouw Conceição naderde, met moeite, gesteund op haar wandelstok. Sebastiaan, zei ze, u heeft onze ziel teruggegeven. Hoe kunnen we dat bedanken? Door te blijven spelen, antwoordde hij eenvoudig. Door te blijven geloven dat muziek heelt, verenigt, transformeert. Door een gemeenschap te blijven, die weet hoe verschillen te harmoniseren. De volgende ochtend, vroeg in de ochtend, pakte Sebastiaan zijn versleten leren koffer in en zette zijn viool in de verweerde houten kist. Maar deze keer was hij niet alleen bij zijn vertrek. De hele muzikale groep vergezelde hem naar het kleine busstation aan de rand van de stad. Robert Jr. die had aangeboden hem met de auto naar de hoofdstad te brengen, vroeg nog een keer, weet u het zeker dat u niet nog even wilt blijven? Sebastiaan glimlachte, die serene glimlach die iedereen had leren herkennen en liefhebben. Ik weet het zeker, jullie hebben mij niet meer nodig, en er zijn andere steden die op muziek wachten. De bus arriveerde, oud en in contrast met de luxe auto's die gewoonlijk door de stad rijden. Sebastiaan stapte langzaam in, zette zijn bagage weg en ging zitten op een stoel bij het raam. Toen het voertuig begon te bewegen, zwaaide hij door het raam. En toen, spontaan, begon de hele groep te spelen, daar op het busstation, zonder planning, zonder podium, zonder publiek, alleen uit liefde. Robert Jr. speelde een kleine melodie op zijn telefoon. De kinderen zongen. Meneer Anton tokkelde op zijn gitaar. Marina klapte in haar handen om het ritme aan te geven. De muziek vergezelde hen totdat de bus verdween in de bocht van de weg. En het bleef nog lang daarna weer galmen, omdat het een permanent onderdeel van hun leven was geworden. 2 jaar later werd dorp aan de berg landelijk erkend als een model voor duurzaam cultureel toerisme. Het muzikale project, dat door Sebastiaan was gestart, was uitgebreid, met regelmatige workshops, seizoensgebonden festivals en een kunstenaarsresidentieprogramma dat muzikanten uit het hele land aantrok. Robert Jr. was een andere ondernemer geworden, die succes niet alleen in winst, maar ook in glimlachen mat. Zijn vader, Robert Sr., voordat hij vredig overleed, had het geluk om te zien dat de stad die hij had geholpen bouwen zijn ware identiteit vond. Marina opende een advocatenkantoor gespecialiseerd in cultuurleerrechten, verdedigend muzikale projecten in kleine steden door het hele land. Mevrouw Conceição, ondanks haar hoge leeftijd, bleef deel nemen aan de muzikale sessies, nu vergezeld door kleinkinderen en achterkleinkinderen. De kinderen groeiden op, maar verlieten de muziek niet. Lisbeth leerde echt viool spelen en droomde ervan om dirigent te worden. Pieter ontdekte een talent voor compositie en schreef liedjes die verhalen over de stad vertelden. En Sebastiaan,
Niemand wist precies waar hij was, maar af en toe kwamen er berichten. Een brief uit een binnenlandse stad die berichtte over de aankomst van een zwervende maestro die op het belangrijkste plein speelde. Een foto die door toeristen werd gestuurd, die een man met wit haar liet zien die viool speelde op een ambachtelijke markt. Verhalen over muzikale transformaties op verre plaatsen, altijd met hetzelfde patroon, eenvoud, authenticiteit, menselijke connectie. Robert Jr. bewaarde al die berichten in een speciale map. Soms, tijdens de muzikale sessies op het plein, las hij er een paar voor aan de groep. En iedereen glimlachte, wetende dat hun maestro door de wereld bleef zaaien met harmonie. Aan de hoofdmuur van Hotel de Vries, waar vroeger een duur en betekenisloos abstract schilderij hing nu de handgeschreven partituur die Sebastian als cadeau had achtergelaten, niet degene die zij hem hadden gegeven, maar een originele compositie die hij speciaal voor dorp aan de berg had gecreëerd. Het heette Leed van het Herreizenplein en in de kanttekeningen met eigen hand had hij geschreven voor een stad die heeft geleerd dat muziek geen loai is. Het is het geluid van het hart dat in harmonie klopt. Elke bezoeker die in het hotel aankwam hoorde dit verhaal en velen, geïnspireerd, daalden af naar het plein om deel te nemen aan de muzikale sessies die elke middag plaatsvonden, voortzettend het nalatenschap van een eenvoudige man die had bewezen dat muziek inderdaad de universele taal van hoop is. De laatste keer dat iemand rechtstreeks nieuws van Sebastian kreeg, was 6 maanden na zijn vertrek. Een handgeschreven briefje arriveerde, gericht aan muziekfamilie dorp aan de berg. Het zij alleen, want ze hebben geleerd dat muziek geen speciaal evenement is dat af en toe plaatsvindt. Muziek is de soundtrack van het dagelijks leven, het ritme dat ons met elkaar verbindt, de melodie die verschillen transformeert in harmonie. En wanneer iemand vraagt waarom ze doorgaan, waarom ze de traditie in stand houden, die begonnen is door een man die zo lang geleden vertrok, is het antwoord altijd hetzelfde, gezegd met de serene glimlach die ze van Sebastian hebben geleerd, want muziek keert altijd terug. En wanneer het terugkeert, brengt het alles mee wat het beste is in de mensheid.